ik ben al een keer op vakantie. En toen gingen we maar eens met de man van mij, gingen we naar Lippers hier. En daar gingen we een eend van. En we dachten, die kunnen we gewoon opvragen. Dus we maar eens nog een barbecue. En hier met een beetje in de kool en slachten. En hier met een stukje vlees. En nou toen wij zou je maat van mij, dan mogen we net maar hier rijden. Ik zei, ja best doen, ik doe die beesten naar voren. En ja, toen wierd dat hier en ik sprong bovenop die eend. En nou, dan ging die eend in lam. En toen kwam een boot van de bosvereniging. Dus ik denk bliksem de matonetje en dus weer die beesten snel in de water te horen. En kan uit om onze shoot, nu in de moesten we naar het politiebureau.